deze maand is het weer compleet ondergeschoten. En ik denk dat het voor deze percelen compleet einde verhaal is. Vanwege het tijdstip van het jaar en de mogelijkheid om nog sommige gewassen in de grond te krijgen. Ik ben Rob van Zelst. We staan hier in Wintelree, Noord-Brabant, in de Kempen. En ik heb een bedrijf van 33 hectare akkerbouw, waarvan een 10 hectare aardappelen, 7 hectare uien, 6 hectare bieten, suikerbieten en dan nog een aantal hectare snijmais. We hebben hier een totale jaarhoeveelheid ongeveer tot nu toe van een 1100-1200 mm. En dat is ja, beduidend meer dan een normale hoeveelheid van 700-750 mm. Dat is eigenlijk begonnen vorig jaar in oktober. Vanaf half oktober is de zware regenval begonnen en heeft eigenlijk heel de winter doorgeduurd tot nu toe nog steeds. Dat is een constante lijn. Afgelopen maand is eigenlijk wel de hoogste hoeveelheid gevallen. En dat is ongeveer een 200-220 mm. Wij zitten hier heel de winter al met waterproblemen, dus de percelen onder water lopen omdat de afvoer van het waterschap niet op orde is. Het is gewoon te krappe afvoer. In het voorjaar hebben we ook al verschillende percelen onder water gestaan. Ook wel periodes dat het wat droger werd, dat we dachten van hey, nu kunnen we vooruit. Maar ja, deze maand is het weer compleet ondergeschoten. En ik denk dat het voor deze percelen compleet einde verhaal is. Vanwege het tijdstip van het jaar en de mogelijkheid om nog sommige gewassen in de grond te krijgen. Van de 10 hectare aardappelen heb ik 4,5 hectare in de grond zitten. Waarvan op het moment 3 hectare compleet onder water staat. En de rest ook maar een vraag is of er nog iets van terecht komt. De aardappels hebben gewoon veel te nat gezeten. Ze staan wel boven de grond. Maar ja, ze hebben totaal geen lucht meer in de grond. En mijn ervaring is dat het dan over en uit is. Van de uien is van die 7 hectare ook zeker 1,5 hectare verloren. De rest is ook een vraagteken. Ik hoop natuurlijk wel dat er nog iets van terecht komt. Maar het zal zeker schade geven omdat de verzadiging van de grond gigantisch is. Van de suikerbieten is ook een vraag. 14 mei gezaaid, veel te laat eigenlijk al. Die staan nu op uitkomen, maar die hebben zo nat in de grond gezeten met zoveel verzadiging van water, dat het denk ik ook behoorlijk schade zal zijn. De opbrengst is van suikerbieten, ik weet het niet, maar ik denk dat we, ja, we kunnen nog hopen op een heel klein gedeelte van de normale opbrengst, maar ja, het zal drastisch laag zijn. Uien is natuurlijk de vraag van hoeveel van het perceel kunnen we nog ja, netjes overhouden. En natuurlijk is dat dan wel afhankelijk van wat kun je als prijs doen om daar nog een saldo van te maken. Ja, van de aardappelen, ik denk dat het compleet verloren is. Ja, dit perceel hebben we nog niks aan gedaan. Dat is een stukje is geploegd geweest totdat de regen weer begon in mei. Er waren gepland om hier nog een aantal hectare aardappelen in de grond te doen. Dat lukt dus absoluut niet voorlopig. De verwachting is dat dit water, voordat het hier verdwenen is, dat we weer 3 weken verder zijn. En ik denk dat de poters die ik nog heb, kwalitatief al zoveel geleden hebben in al die tijd, dat ze, ja, dat ik echt mijn eigen de vraag moet stellen of ik ze nog wel in de grond moet duwen. Of misschien krijg je dan nog een keer ja, de stempel van nou gaat weer fout met de opkomst en dergelijke. Dus je moet echt eerdaags keuzes maken. Doen we nog überhaupt iets? Dan gaan we de risico nog wel aan. Het is triest. En dat doet wel degelijk iets met ons. Ik persoonlijk heb mijn eigen er al een tijdje geleden al bij neergelegd dat dit jaar niet meer goed zou komen. Dus ik ben er wel, ik sta er eigenlijk wel vrij nuchter in. Ik heb voor mijn eigen natuurlijk ook nog gelukkig andere inkomsten en andere dingen die ik doe. Maar er zijn hier in het gebied best veel mensen die hebben 100% afhankelijkheid van de landbouw. Ja, dat gaat serieus fout. Die mensen die... Zeker als ze nog financiering en dergelijke hebben, daar wordt ze zwaar voor zitten. Dan wordt het knap moeilijk om het jaar te overleven. Ja. Ik hoop in ieder geval dat er geen slachtoffers vallen. Wij zitten sinds 2016 al met best wel wat problemen. 2016 was voor ons ook een heel nat voorjaar. Vooral juni was toen heel erg. Toen hebben we bij het waterschap ook al aangegeven van ja, dit is niet goed, er klopt hier iets niet. Je gaat ermee aan de slag, hè. Probeert die dingen op te lossen. Want dat kost gewoon gigantisch veel geld alles bij elkaar. Er is toen weinig of geen gevolg opgegeven. Met het gevolg dat wij de jaren daarna ja, ook een aantal droge jaren hebben gehad waar natuurlijk geen problemen waren. Dus alles was weer een beetje gesust. Afgelopen voorjaar, of vorig jaar in 2023, hebben we ook een natte periode gehad. Een korte natte periode, gaf ook wel een klein beetje schade.
En dit jaar is gewoon de nekslag, zeg maar, gerust. We hebben sinds de winter ook al heel veel contact gehad met waterschap Dommel. In het begin kwam er heel moeizaam op peil, op gang, zeg maar, om die mensen te overtuigen van de ernst van de situatie. Maar sinds afgelopen week hebben we toch echt wel een goed, beter gevoel erbij. We zijn ook bij elkaar geweest. We hebben de waterdijkgraaf hebben gesproken in onze vergaderingen. En die geven ook duidelijk aan dat dit niet normaal is. En dat hier echt wel iets moet veranderen om dit in de toekomst te voorkomen. En zij zijn daar nu mee bezig in het dagelijks bestuur om te kijken van wat kunnen we met de ideeën van die wij aangedragen hebben als boeren zijnde. En de eerste dingen zijn al gaande. Daar is eigenlijk het opschonen van bepaalde sloten dat de doorvoer wat beter is. In de toekomst beloven ze eigenlijk om de knelpunten eigenlijk te kunnen oplossen. Dat is eigenlijk de doelstelling. Ik heb er nu meer vertrouwen in dan als een paar weken terug. Een paar weken terug was mijn vertrouwen nul. Voor de komende jaren denken wij natuurlijk nu wel van wat moeten we om bijvoorbeeld de risico's een klein beetje te mijden dat we weer veel euro's ergens insteken en waar totaal niks meer uitkomt. Dan ga je misschien makkelijker denken aan eenvoudigere gewassen zoals mais of snijmais of iets dergelijks. Dat kan hier vrij goed. Als de risico's groter worden, dan zullen we ook daarnaar moeten handelen. Maar ik hoop dat het waterschap voor elkaar krijgt dat we die extreme in de weersomstandigheden zullen we niet op kunnen lossen. Maar dat de afvoer wat beter geregeld is, dat de grote schades een beetje beperkt worden, dat zou wel rustig fijner zijn. En dan moeten we onze eigen keuzes maken van, kan dat nog op bepaalde percelen, ja of nee?